Goedenavond allemaal, welkom in deze decemberuitzending van het Alzheimer Café. Het wordt een leuke, verrassende uitzending met een heel feestelijk tintje. Maar dat merken jullie daar straks vanzelf wel. Vandaag hebben we namens Venray in Dialoog aan tafel Dagmar Matthijssen en Nicky Wievermans. En die gaan jullie dadelijk meer vertellen over waarom zij hier zijn. Katrien. Nou, ik ga meteen de vraag stellen aan jou, Dagmar. We vinden het fijn dat je hier bent en wij willen wat meer weten over de stichting van Venray in Dialoog. Wanneer zijn jullie eigenlijk precies gestart? Kun je daar wat over vertellen? Ja, de stichting Venray in Dialoog is gestart in 2012. Toen is Gerard van der Buis, die woonde hier enige tijd in Venray en die kende de dialoog vanuit Tilburg. En die heeft de stoute schoenen aangetrokken en is met Venray in Dialoog gestart. Met 1 of 2 tafels in het Oderpark. En daarna is het langzaam uitgegroeid tot een wat grotere organisatie met wat meer dialoogtafels. Nou is het een stichting. En wat is nou het doel van die stichting van Venray in Dialoog? Het doel van onze stichting is dat we de dialoog breed uit willen dragen in de Venrayse samenleving. En dat we de dialoog willen bevorderen. Dat er steeds meer mensen een dialoog gaan voeren met elkaar. Omdat een dialoog mensen verbindt. Dialoog zorgt voor meer begrip onderling tussen mensen. En wij denken dat dat ook in de Venrayse samenleving heel erg mooi zou zijn als die dialoog vaker gevoerd wordt. Misschien een heel rare vraag. Wat is dialoog? Ja. Want dat is natuurlijk waar we heel de tijd over hebben. Precies, ja. Het is goed dat je het vraagt. Een dialoog is een gespreksvorm waarbij mensen, maximaal 8 personen om de tafel gaan, met elkaar het gesprek gaan voeren onder leiding van een getrainde gespreksleider. Zo'n gesprek duurt 2,5 uur. Dus is best wel lang, er wordt echt de tijd voor genomen. En er worden 4 stappen doorlopen in zo'n dialoog. De eerste stap is de kennismaking. De tweede stap is ervaringen delen. De derde stap is dromen delen, ambities delen. En de 4e stap is de stap van actie doen. Wat kun je nou doen om je droom gezamenlijk of individueel te realiseren? En zo'n dialoog gaat dan altijd over een gezamenlijk onderwerp wat van tevoren gekozen is. Behalve dat er dan een gespreksleider bij is, zijn er ook een aantal afspraken, gespreksregels bij zo'n dialoog om hem ook in goede orde te kunnen laten verlopen. Belangrijk is dat het namelijk geen discussie wordt, want in de dialoog ga je goed naar elkaar luisteren, ga je doorvragen, ga je oprecht nieuwsgierig zijn naar elkaar om meer van de ander te weten te komen. En dat is ook wat ik in het begin zei, dat een dialoog verbindt en meer begrip bij mensen teweeg brengt. Omdat je echt naar elkaar gaat luisteren, echt geïnteresseerd bent naar elkaar. Niet in discussie gaat, mensen in hun waarde laat. En op die manier echt nieuwsgierig bent naar de ander. Is het nou ook zo dat er meerdere vrijwilligerstafels zijn? Want ik kan me voorstellen dat je daar niet alleen in staat. Nee, dat klopt. Wij zijn een club van ongeveer 10 vrijwilligers. Oh. Wij, naast het bestuur, werkgroep noemen wij het. Het bestuur is een zwaar woord met 10 vrijwilligers. Naast de werkgroep hebben we een aantal gespreksleiders. Dus zijn mensen die allemaal getraind zijn. Daar kan misschien Nicky daar nog iets meer over vertellen. Mensen die getraind zijn in het leiden van zo'n dialoog. En die gespreksleiders kunnen allemaal die dialogen leiden. Heb je nog een voorbeeld, voordat we dadelijk naar Nicole en Nicky gaan? Heb je nog een voorbeeld van een dialoog wat jullie voorheen gedaan hebben? Want coronatijd maakt het anders, denk ik ook. Hè? Ja, helaas in deze tijd van corona is het heel moeilijk om dialogen te organiseren. Hè? Bepaalde punten mag het niet eens. Dus op dit moment is het rustig met onze dialogen. Maar er zijn tal van voorbeelden van dialogen die we hebben gevoerd. Misschien dat Nicky daar dadelijk meer over kan vertellen. De dialoog kan over allerlei onderwerpen gaan. In de eerste dialoog, misschien wel leuk, waar ik zelf ooit aan deel heb genomen, hoe ik kennis heb gemaakt met de dialoog. Dat was een dialoog over geluk. Okay. En dat was een heel verrassende, mooie dialoog. Maar het kan over allerlei thema's gaan. Over mantelzorg, over vrijheid, over noem maar op. Vaak maatschappelijke thema's. Was het ook het stukje respect dat er getoond wordt? Je had het over geluk, hè? Daar ben ik geweest. Is dat dan ook wat voor jouzelf het gevoel gaf van, dat was hartstikke leuk?
Ja, daar heb ik wat aan gehad. Ja, zeker. Wat gewoon heel bijzonder is dat je 2,5 uur met elkaar praat over zo'n onderwerp. Dat je de tijd neemt en dat je nieuwe verhalen hoort van vreemde of van bekende mensen. Want soms neem je ook deel aan een dialoog van mensen die je kent. En dat je dan dingen hoort dat je denkt, god, dat wist ik helemaal niet van jou. Omdat je gewoon eens op een andere manier met elkaar in gesprek gaat. En vaak levert het gewoon hele mooie verhalen op. Mensen krijgen de aandacht en gaan vaak hele mooie verhalen vertellen. Mooi, dankjewel. Ja. Cool. Nikki, wat is jouw taak bij Venray in Dialoog? Ik heb een dubbele taak. Enerzijds ben ik gespreksleidster van de dialoog. Dus ik leid dat mooie, bijzondere gesprek wat Dagmar net vertelde. En anderzijds train ik ook gespreksleiders. En zorg ik ook voor verdiepende trainingen op het gebied van het voeren van dat betere gesprek. Dus er is veel in te leren ook voor gespreksleiders, begrijp ik. Ja, het is echt een professionele training. We proberen ook de trainers voldoende bagage te geven om dat mooie gesprek ook in goede banen te leiden. En ook om zelf te blijven leren als gespreksleider is het ook belangrijk dat je je daarin blijft doorontwikkelen. Ja. En wat kan je vertellen over de activiteiten van Venray in Dialoog? Die zijn wel divers. Landelijk is in de Week van de Dialoog wordt er, dat is een beetje rond deze tijd, in het hele land worden de dialoogtafels georganiseerd. Kriskras door de samenleving heen. Alleen helaas nu vanwege corona is die week die gaat niet door. Op een aantal plaatsen doen ze hem wel digitaal. Maar goed, dat is een keuze. Venray in Dialoog heeft ervoor gekozen om dat niet te doen. En dan zijn er ook nog gewoon bijzondere aangelegenheden waar we de dialoog organiseren. Denk bijvoorbeeld aan een dialoog over... ik heb er zelf eens eentje in de Week van de Mantelzorger begeleid rondom mantelzorg. Vrijheid in de week van 5 mei. Daar is wel eens een dialoog over georganiseerd. En daarnaast hebben we ook maandelijks dialoogcafé in Café Goesting hele lange tijd gehad. En dat is inmiddels weer iets aangepast naar het dialoogcafé on tour. Daarbij gaan we naar wisselende locaties om daar met mensen in gesprek te gaan. En kan iedereen gewoon deelnemen aan zo'n dialoog? Ja, absoluut. We hebben wel een eigen site, Venray in Dialoog. Daar kun je je aanmelden. Maar iedereen die geïnteresseerd is om eens in gesprek te gaan met willekeurige mensen, kriskras door het Venrayse samenleving heen, die kan zich opgeven en die mag meedoen. En merken jullie dan ook dat jullie ook echt mensen aan tafel hebben die uit alle geledingen komen, zeg maar, van alle leeftijden? Ja, absoluut. Waarbij we wel, onze ambitie is al een tijdje om wat jongere mensen aan tafel te krijgen. Dat is een wat lastigere doelgroep. Maar, en we hebben ook trouwe mensen die al jarenlang regelmatig aansluiten. En ook afhankelijk van het onderwerp, het thema waar we voor kiezen, daarmee trekken we dan ook weer nieuwe mensen aan. Ik heb bijvoorbeeld zelf eens een dialoog geleid over Alzheimer. Mijn vader is gestorven inmiddels, maar had ook Alzheimer. En dan zie je dat je dus het publiek van mensen die te maken hebben met de Alzheimer-patiënten, dat je die dan aantrekt. En dat zijn dan ook wel weer nieuwe deelnemers die ook weer bevlogen raken van de dialoog. En die dan weer vaker komen wellicht. Soms wel, dat is wisselend. Oké, dankjewel. Nou is het zo, Nikki, dat we ook horen dat jullie een award uitreiken. Ja, dat klopt. Ja. Vertel er eens iets over. Vertel. Ja, de award is een aantal jaren door Venray in Dialoog in het leven geroepen. Het is een zogenaamde wisseltrofee. Omdat wij zelf natuurlijk heel erg een voorstander zijn van dat mooie, betere gesprek. Wordt de Dialoog Award jaarlijks uitgereikt aan maatschappelijke initiatieven in Venray. Waarvan wij denken, die geven op een bepaalde manier ook vorm aan verbinding, samen de dialoog. En dan hoeft het niet in het jasje zoals wij hem gieten, maar gewoon in een gespreksvorm, een ontmoetingsvorm. Dat is dan de Dialoog Award. Ja. En vorig jaar, aan wie was die uitgereikt? Nou, dat is misschien wel een mooi bruggetje om verbinding te maken met Marita Peters, die hier vanavond ook aanwezig is. Zij is van Taalcafé van de bibliotheek hier in Venray. En zij heeft vorig jaar de award gewonnen, omdat zij allerlei verschillende culturen in dat Taalcafé naar de bibliotheek trekt, om daar verbindingen en het mooie gesprek met anderstalige, andere culturen in Nederland, die verbindingen heeft weten te leggen.
Ondertussen is Marita Peters aangeschoven op de plaats waar Nicky zat. Nou, ik zou zeggen, Marita, vertel. Nou ja, ik heb vorig jaar tot mijn verrassing de Dialoog Award gekregen voor het organiseren van een taalcafé in de bibliotheek. En ik mocht hem dit jaar doorgeven aan iemand anders. En ik heb gekozen voor Joke Halmans van het Alzheimer Café, omdat ik dat een geweldige initiatief vind om het Alzheimer Café te organiseren, waar mensen bij elkaar kunnen komen en kunnen praten over de ervaringen met dementie. En ik vind het ook geweldig dat jullie nu in deze tijd, nu we allemaal niet fysiek bij elkaar kunnen komen, een creatieve oplossing gevonden hebben door het uit te zenden via Pelemaas televisie. Dus jullie zetten je in, het Alzheimer Café zet zich in voor dialoog en daarom verdienen zij de Dialoog Award. Nou, ik krijg er kippenvel van. De haartjes gaan overeind. Ik vind het geweldig. Ja, ik zou zeggen, Joke, kom hier, zou ik zeggen. Want Marita heeft wat uit te delen. Ze is helemaal overdonderd, die Joke. Ik ben helemaal overdonderd, uiteraard. Want helemaal ik mag stil. niet zo dichtbij komen. Ook nog niet, ik moet oppassen. Zal ik hem hier neerzetten Nou, voor je? Wat een verrassing. Ja. Nou, je mag hem wel overhandigen, want dat hoort wel? erbij, hè? Jawel. Nou, even klappen. En dat ook een mooie symbolische schakel. Ja. Hè? En wat staat er voor op het plaatje? Wat je... Ja, dat is gewoon... Nee, hier aan deze kant. Dialoog? Aan deze kant. Ja, Dialoogcafé Venray in Dialoog. Oh, wat goed. Ja, en hier Dialoog staat de Award. vorige... De vorige. Ja. Aan deze kant staan jullie al gegroepeerd. Zo. Nou, daar gaan we dadelijk een close-upje van maken. Hè? Ja, hartstikke mooi. Nou, luister, we zijn natuurlijk enorm verrast daarmee. En dan wil ik ook zeggen, niet alleen ik en Nicole en Catharine. Maar ik denk ook het hele team wat thuis met ons meekijkt. Hij is ook voor jullie. We hebben ons best gedaan en ik ben ook heel blij dat dat gewaardeerd wordt. Dat we proberen, zelfs in deze tijd, nog de verbinding te maken met de mensen die thuis zitten. En die dus niet naar het café komen. Dus... ja, dankjewel Marita dat wij hem van jou mogen ontvangen. Maar ze heeft ook nog wat. En dit is de motivatie waarom ik hem aan jullie Oké. Wat leuk. doorgeef. En de motivatie is wat jij net vertelde eigenlijk. Ja, dat klopt. Top. Heel mooi. Nou, ik ga nog een keer klappen. Doen jullie mee? We naderen de kerstdagen, voor iedereen een bijzondere tijd. En wij hebben gevraagd of Deke Smeets voor ons ook een gedachte uit wil spreken. Deke Smeets is op dit moment ook veel op televisie te zien bij Omroep Venray, waar de heilige missen worden uitgezonden. En ook hij wil graag in onze uitzending bijdragen met een mooie kerstgedachte. Laten we daarna gaan luisteren. Beste mensen, een goede dag. Ik kreeg een tijd geleden van iemand deze kaars, althans wat er nog van die kaars over is, want hij was een heel stuk groter dan die nu is. En daar zat een briefje bij. En dat briefje dat vertelde dat die mevrouw die die kaars gemaakt had, mij jaren geleden eens gevraagd had van, pastoor, die stompjes in de Mariakapel van de offerkaarsen, als die opgebrand zijn, wat gebeurt daarmee? En ik had haar verteld, ja, vroeger gingen die terug naar de leverancier en dan werden die omgesmolten tot nieuwe kaarsen. Maar dat was op een gegeven moment zo arbeidsintensief en vuil werk. Op een gegeven moment is de leverancier daarmee opgehouden. Dus ja, eigenlijk gingen de stompjes vanaf toen bij het grof vuil. Zou ik ze mogen hebben? Vroeg die mevrouw. Ja, spreek het maar af met de koster, ik vind het prima. Nou, nooit meer iets van gehoord. Totdat ze me een tijd geleden een kaars stuurde. En bij die kaars zat dat briefje en ze zei, kijk, dit is wat ik gemaakt heb van die oude afgebrande stompen. Ze had dat helemaal afgewikkeld, hè, die zilveren wikkel die erom zit. Ze had alle zwart van het lont en wat vuil was eruit gevist. Ze had dat vet gekookt en ze had er een prachtige nieuwe kaars van gemaakt. En als je hem aanmaakt, dan brandt die heel helder, heel mooi, heel fel. En ik dacht, ja, eigenlijk is dat toch wel een beeld van 2020. We hebben een moeilijk jaar achter de rug, er is heel wat gebeurd.
maar we mogen hopen. Er komt nieuw licht. Er komt een nieuwe toekomst. Er komt nieuw leven. Dat is wat we als gelovige christenen met Kerstmis vieren. Maar dat is eigenlijk ook zoals we in elkaar mogen zitten alle dagen van ons leven. En dat wens ik u van ganser harte toe. Nu in deze dagen op weg naar Kerstmis, dadelijk met Kerstmis. En zeker ook in het nieuwe jaar dat we daarna beginnen. Gods zegen, Gods liefde, Gods licht voor u allemaal en allen die u dierbaar zijn. Dank u wel. Voordat wij hier het gaan afkondigen, het Alzheimer Café van dit gebeuren van december, Dialoog in Venray, wil ik heel eventjes jullie attenderen op 11 januari, wanneer we weer een nieuw Alzheimer Café hebben. En dan zal het gaan over de dementheek, die gelegen is in de bibliotheek. Dus dan doen we Marita Peters ook weer in het voetlicht zetten samen met haar collega's. In ieder geval, we staan hier allemaal met een toast, allemaal bubbeltjes. Ik wil iedereen beste wensen wensen voor de kerst, een zalige kerst en alle goeds voor 2021. Beste mensen, proost! En dank jullie wel voor jullie aanwezigheid. Dag mensen thuis, het allerbeste. Tot ziens, doeg!